denk dat deze sport zo bijzonder is, omdat het wordt het kwad. En het is heel erg intensief. En eigenlijk, het is zo simpel. Er is alleen nog een mor en een bal nodig en dan kist het wel. Het is heel spectaculair om naar te kijken. En het is, ja, het gaat veel sneller als het gewone speeltje, als het gewone Friese keertje. Het is heel erg actie en heel snel werk. Dat vind ik mooi. Dus je staat eigenlijk in een seconde eigenlijk stil. Ik ben eigenlijk altijd bezig en voornamelijk als je in je spiel is, dat is vrij heftig. Ik denk dat het normale keertje is een hele langdurige sport en daar ben je de hele dag mee bezig. En het mooie keertje is gewoon, dan zit je stil en dan is weer heel fanatiek en de adrenaline gaat echt in de weg en dat is juist heel erg leuk. Dit is veel, hier moet je veel meer voor werken om een punt te halen dan bij het gewone keertje. Ik denk dat er een ontzettend soort mooie wedstrijd binnen, dus ik is denk ik echt genieten van het tuskenspel. Wij meestal in het Friese spul dat ontzettend misken, denk ik dat ze daar op de Dutch Open volledig op hun tak komen. Daarom hadden de meesten naar de Dutch Open. Het is leuk, het is de partijen die worden heel erg kwad en heel actief. Dus voor je leuke partijen zitten met je komen. Er komen heel veel toppers. Ik op oudere leeftijd ben je nog een ontzettend soort van leren kennen. Het is machtig mooi om dat spektakel, dat hele snelle speeltje te zien. Ik ben gewoon een hele hoop topspelers uit Nederland die denk ik een heel eind kunnen komen en die alle steun in broeken kennen. Dus dit is volle maaier eigenlijk. Ja, het is gewoon super om te zien. Dus kom maar.